Mijn naam is Aad van Winden en ik ben werkzaam de afgelopen 5 jaar voor Hessing voor de realisatie van de Greenfield locatie in Venlo. Een van de deelprojecten die ik heb gedaan is het project verpakkingsmaterialen binnen deze locatie. En daarin hadden we de uitdaging dat we binnen Hessing dagvers produceren. Dus heel veel artikelen bijna iedere dag moeten produceren en ook iedere dag de verpakkingsmaterialen daarvoor van en naar de lijn moeten transporteren. En uiteindelijk zijn we op de plateauliftoplossing gekomen, omdat we met die plateauliften de voorraad dicht bij productie kunnen zetten. We een grote opslagdichtheid kunnen creëren. En een van de voordelen voor onze high-care productieafdeling is dat ook de plateaulift ook de scheiding is tussen low-care en high-care. We hebben totaal 4 shuttles staan voor verpakkingsmaterialen. We staan hier bij 2 en elders bij een andere afdeling hebben we er nog 2 staan. We hebben 1 shuttle staan voor de technische dienst, voor de opslag van tooling en reservedelen. En we hebben nog 2 shuttles staan die we gaan gebruiken voor het opslaan van houdbaarheidsmonsters. Wij moeten in het proces altijd de houdbaarheid van producten monitoren. En daar gaan we ook 2 cardiac shuttles voor gebruiken. Wat heel belangrijk is voor Hessing en voor kwaliteit is dat we goede tracking en tracing hebben op verpakkingsmaterialen. En door de integratie van de plateauliften in het proces kunnen we ook dus op elke productieorder de materialen registreren. Daarbij zijn de loopafstanden veel korter geworden en hebben we gewoon heel veel voorraad dicht bij productie liggen die we op een efficiënte manier kunnen pikken en kunnen retourneren.